Goedendag, goedenavond nu. Ik maak een korte live, mensen. Want ik word plat geappt en gebeld. Sorry voor mijn stem even, want ik was zeker een 8 dagen een beetje ziek. Ik zei wakano de. Hij zei tegen alleen je wakai song dat je ziek. Maar midden mensen, midden. Laat mij dit van zeggen. Je ziet dat ik een aantal dingen schrijf. Ik schrijf van toestand poten en ik hoop dat ik lees. En ik ook connect op baka. Voor sabi no de. Lek van mijn takking ba. Ik ga het weer herhalen. Mijn takkie tak me nou kom voorlopig live. Ik want to issue de mijn takkie. Maar februari, maart. Dan mag de stand by. Walosan epsa. If me luku baka, sa ipsa na nga broda project. Isabi, me luku van wat toegunningen ego baka. Dat je shit dat de mapa issue leggen dat ja, uitnodiging mag, dit mag, dat mag. We weten allemaal die een beetje verstand heeft hoe het toe gaat. Wat toe mau raak. Ja, wat toe mau raak, misabi. Temo februari. Dan misa konanga fake news. En if wat tekelek waarheid u teken. Mina wangot op een aantal issue ete. We krijgen dadelijk 25 november. 50 jaar onafhankelijkheid. En dan moet ik denk dat het voor velen een bezinningsdag moet zijn. Ja. Ik zie geen. Ja, je mag 3 wijntje. Of je mag 3 shot. Palm. Of 1 shot double black. Of wat de kaart is aan niet. Is dat niet toch? Maar ik hoop dat ik small begrijp. Is mij begrijp, zei ze. Want normaal zei volg een scenario. Moest volg boom. En lukken ook toe. Desmasa de tussen de biggie man. Mino satak president, vice-president. Maar lukken desma. Zij got a posities baka. Lukken desma. Sa de tussen de biggie man, zij kan schrijven biggie man. En wat tori heeft sa furu man no sabi of vrede taki. Maar lek van bij tegen baka mensen. En wat mij tak jong van mij vind het document ete. Van mij sap sani. Maar leg je wat laatste lees uit. En ik hoop dat ik share een video disi. Wisranang begin lek een beweging. Wisranang kon wat idee a mano demoro, a tweede mano demoro. En de man benader me na een aantal man dat hier een organisatie moest bestrijden corruptie. Want tussen no mag ano kang. En mo herhalen baka. U kan lukken de oude video's zetten op YouTube. Want de ma pura Facebook page dati. Maar dit op YouTube ete. Mitaki wisranang na een beweging, na een politieke organisatie. No. Abe de een beweging, sorry. Pe yabi smafu. Ah Bob. Yabi smafu. Partij Luhur. Yabi smafu NPS. Yabi smafu NDP. Yabi smafu walotra politiek partij. Walok politiek partij man din wisranang. Sane denki corruptie. Masa ook to mitaki. Nabi tinkri finga. Maar de map IT na nga degi krifinga. Maar de mai si tak de bepaalde mana yeye fufuru in de eigen partij. Daar aan hem verwonderen walofunu. De documenten zijn op het februari. De sansa mo chakon baka februari. Sa international de wekarding
diaspora, maar met de Surinamers die in het buitenland wonen, die een hart hebben voor Suriname. Die politieke organisaties benaderen en personen benaderen. En ze vragen, what is my cut? Anders komen die 20.000 huizen niet. Anders komt er geen gezondheidsplan. Anders kunnen we niet goedkoop. In normaal lever mi dressi moro bunko. Mi want mi cut. Mi want mi cut. En tere mij kan wisranang. Want ik heb alle politieke organisatiepersonen bij mij. Want we waren ook uit de NPS. Velen waren ook uit de VHP. Ja toch? En Wisranang is een... Van alle politieke partijen hebben we eerlijke, maar ook niet met 10 schone vingers. Ik ga het blijven zeggen. Maar die hebben wel 8 of 9 schone vingers. Maar omdat jullie op traditionele partij stemmen en niet weten wie is, en wanneer zaken naar buiten komen, dan vraag je jezelf, hoe is het? Ik zal het ook nooit bekendmaken. We kiezen maar minoja informatie dat die. Mino go ser no wamang uit een politieke organisatie. Maar ik weet op alle ministeries wat er gebeurt, wat voor tjoetja er wordt geregeld. Dat de president met labaria's loopt. Dat de president met logos loopt. En de president volgens mij vermoedelijk moe is van ze en laat doen wat ze hebben willen. Maar wanneer Nankusine Wara praat, dan wordt men boos. Ik heb het al gezegd, ik heb geen vrienden en families hoor. Als het om corruptie gaat, als het om corrupte handelingen gaat, moet je niet bij me komen. En niemand moet me proberen om te kopen. Doe het niet. Ik ga je niet zeggen, maar je gaat het zelf merken. Dat ik klaar ben met je. Ik ga je in je waarde laten. Dan misan yang buskutu na nga watra. Maar mim shidif uno ete. Zij lieben de bigi paleis. Zij lieben de bigi oso. Dat is ma potju tide. Dat tide. Ufen trama arrogant. Ufen maku arrogant. Me kontap dat ete. Fu maku. Me kon. Ja toch? Het is Marokko. Tapaveld. Dat we behandelen libisma. Want we vergeten alle de rokomang. Dat we luku de chamara de chaprahas. Dat we accommodeer de mandati. Binnen een wiki, 3 wiki. Ja? Dat je eigen massa doa roko. Want je papiram teken aan heel leuk. Dat we gisma bigitaki. U change uw nummer. Te je app nou inesha blauwe vink. Want i chire was man mag shitak ilisa bericht. Wala mala. U draai u show. U draai u show Maar Februari, maart. If you no change your mentaliteit aan hoe denk je. Want dat show zou ik no. Ja. MSC zoveel medicijnen gevonden. Huur voor 3000. Maar tangan no ne niks. Soso bla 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 bla. Soso bla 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 bla. Dankzij Wisranang die de wantoesake onderzoek. Dankzij Wisranang
takwa tuma e tekstro no. Dankzij wisranang. Walo show e tapu. Maar toch, je shi. Tak, a corruptie ne tapu. E go tapuan tra maniri godoro. En die no mag taki. Mensen, unospang, mide. Chisiki, voor koutu, werokotranga. Ja, kom ik dankje alle desma, zij geven me ondersteuning, zij helpt me. Maar temo bigi opatori. En temo aksono tu. Tako bundel. Maar mi hoop tako knam nam baka. Mi hoop tako knam nam baka. Baka if mart mi komi aksi. Ana fu broko wenkri. Ana fu gorigeri. Do aksi mart. President, que pasa? Tudo bem? Tudo jóia? Hã? Uyama 50 jaar onafhankelijkheid. Maar tekwa papira nangawa ready pen nangawa blauw pen. De schrijf sayo mit in de 50 jaar negatief. Schrijf aan een ready pen. En de boomsani naar een blauw pen. Dat 25 november. 12 euro net to bafees. Of 1 euro manting to bafees. Dan let one weti kandra. Dat tisha kandra e brong. De je tak na kandra. Tak miswiti kondre. 50 jaar. Ik kom beginnen. De leiders voelen op je verstaan no. Of je denkt, mama switi serenang. Je denkt, denki met de kenki de denki. Wala mala. In ala de bigi oso. Nanga de bigi oto. A pisto ko tap grond tapu jaso. Iko nak. Tegwe. Next ine chagwe. If je bribi in wansani. If je bribi takwa madoti de. Say hor unu. Ko bondru. Ko bondru. 50 jaar. Da uno sapeu de ete. 50 jaar. Upanya. 50 jaar. Alla de man zij doet politiek. Zij liep de bigi oso. De man tron politiek. De man in bigi oso. Da you sa de liba Latour, you sa liba Rangu, you sa liba Godolo, you sa liba Bronsweg, you sa liba Stoelmans Eiland, you sa liba Nikeri, you sa liba Tameja nanga Flora. Imgo luku. U tekwa tourbus. De luku ala de man say do politiek 3, 4, 5, 6 jaar. PDBD en PDD no. En PUD. Na boskopu dat motego. Yere. Mi hoop taku bondru. Mateu lata weti kandra. Ta brong isha kandra krei. Da yusre for actie yusre. Say da kandra krei. Because mama sranang. E krei ete. Utekane tishwiti. Opode, lobby, sherafi jodisi, nanga alale speki, lobby mensen, ciao ciao.